Een plaatsmarkering toevoegen binnen Google Earth is op zich niet zo moeilijk. Ik ga naar een bepaalde plaats of dorp in Taiwan, het zuiden van Taiwan. De reden daarvoor wordt duidelijk in de volgende screencast. Ik selecteer eerst de map hier links in de laag plaatsen, waarin ik die plaatsmarkering wil toevoegen. Dus ik selecteer nu tijdelijke plaatsen. Ik ga bovenaan het meest linkse symbool, die penijzen, dat is plaatsmarkering toevoegen. Ik klik erop. Ik geef mijn plaatsmarkering een naam, modderstroom. Eventueel, mocht je dat wensen, dan kun je die plaatsmarkering nog een klein beetje gaan verplaatsen naar de plaats waar je dat wenst. Ik laat het nu hier. En je klikt op OK. En je ziet de plaatsmarkering bevindt zich in de map tijdelijke plaatsen. Dus een plaatsmarkering maken is op zich niet zo moeilijk. In de volgende screencast gaan we zien hoe we een link toevoegen binnen zo'n plaatsmarkering.